NL, gok vanuit? Daar ging je vanuit. Daar gok vanuit. Het is FRL. FRL, Friesland. Wie in jouw derk op jezelf opkwam, denk je? Nee. Dantemadiel. NL. Of EU. Dantemadiel.nl of zo denk ik. Of FRL, ken ik. Maar ik denk van NL. Ja. Het officiële adres van de gemeente Dantumadiel is dantumadiel.frl. Alle mails stuurt naar adressen die het eindigen op die namen, die komen binnen bij de gemeente. Wat bij verzin dantumadiel.nl broekte, die kregen jarenlang een foutmelding, omdat dat adres net in gebruik wie. Maar al die jaren kon elswaard woer die mailbox vol hieren voor maar €5. Op die manier hier een crimineel mails van de gemeente eenvoudig onderscheppen kind. Op de daadwerkelijke site van de gemeente zelf op deze manier vrijgevallen is, kan ik me niet herinneren in de 20 jaar dat ik bij SDN werk ooit te hebben gezien. De instanties die er ook gerne roepen gemeenten op om de gemeentenamen.nl te registreren. De meeste gemeenten doen dat ook, maar Dantemadiel die dat net. En dus kon ik voor €5 dantemadiel.nl registreren. En dat is best wel een risico voor gemeenten, want daarmee kon ik dus echt alle mail onderscheppen die het binnenkwamen op dat adres. In 10 dagen kon Omroep Friesland 36 mails onder de gemeente onderscheppen, met persoonsgegevens en in ieder geval een BSN-nummer. Tussen de berichten ook mails over een huisbezieter van een maatschappelijk werker en correspondentie over jeugdhelp. De gemeente publiceerde zelfs bij verzin meerdere keren het verkeerde adres in het eigen gemeenteblad. Dat wil dat adres altijd te hieren wie voor een paar euro. Bij het adres in Hon hier kon mails onderscheppen, maar kon ook mails versturen. De skeer hier enorm wezenkind. De grootste case die we in Nederland kennen is die van in de private sector is Pathé-bioscopen. Die gingen met zo'n truc uiteindelijk voor €19 miljoen het schip in. Je kunt het ook gebruiken natuurlijk om burgers van Dantumadiel valse facturen te sturen. Zo van, u heeft uw OZB nog niet betaald. De autoriteit persoonsgegevens spreekt van een incident dat de gemeente gauw oplossen moet.